Dag, heerlijke rakkers van me. Ai toepie da. Dag Harry. Dag oom Willem. Dag gezellige rakker. Dag Frankie. Dag Harry Banning. Dag jongen. Wat gezellig rakkers. Zo. Ja, la, la. En dan nu aan het werk. Luister even wat ik vraag. Luister wat ik vraag vandaag. Zeg maar ja of zeg maar nee. Doe maar mee. Zeg eens even allemaal. Zijn er hier ook meisjes in de zaal? Gezellig meiden dat jullie er zijn. Ach, dat doet mij veel plezier. Zijn er ook alle jongens hier? Ook een sterke jongens. Wat ik ook nog vragen wil. Is er hier een krokodil? Gelukkig maar. Ik wou dat ik een ijsje had. IJs met slagroom. Nou, lusten jullie dat? Zalig, stap het al, daar smul je van. Lust jij ook wel een poenkool dan? Met een paapje, met een paapje, met een paapje, met een paapje. Bloemkool met een papje, rakkers, is wel lekker, maar het allerlekkerste van de hele wereld. Oh, daar kan ik net die twee doosjes, oh zalig. Luister even wat ik roep. Lust jij ook een abroetje, aboe? Waarom zelf? Waarom vinden die kinderen vies? Wat? Is een broodje poep vies, Harry? Nee, zo vies. Mag ik niet zeggen een broodje poep? Nee, oom Willem. Nee. Voor je oom Willem. Rappa. Rappa, rappa, rappa. Rappa, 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 rappa. Au. Ome Willem ook altijd met je brood. Poepah, jullie wonen in een huis. Heb je ook een tafel thuis? Ja, dat zal wel. Staat er op die tafel dan een dode koe die vliegen kan? Ome Willem, dat bestaat niet. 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 Rakkers, als een koe dood is, kan die dan niet vliegen? Ja hoor. Rakkers, wat ik jullie wou vragen, is ome Willem gek, ja of nee? Ja. Rappa, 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 rappa. Oh! Oh! Stomme ome Willem ook. Ik geloof dat ik maar niks meer vraag. Er is wel weer goed van waar. Nee. Oh. Oh. Rakkers, hou je kop. Ik zou jullie zeggen, het is de laatste tijd met mij. Wat is het nou? Hier moet je duim op zetten. Lieverd, ik zal hier zal ik mijn naam opzetten. Maar het is zo, ik voel me niet zo lekker. En de laatste tijd, ik slaap heel slecht, rakkers, en dan word ik s'nachts plotseling wakker. Loopt het zweet over mijn hoofd en dan heb ik overal zo'n pijn. Gaan jullie maar even... Ik hoop dat ik het straks nog voor je kan doen. Nee! Ik voel het weer. Ik heb gewoon pijn
En... Oh. Lach maar, stommers. Ik heb zo'n pijn. Ome Willem is weg. Ome Willem is weg. Waar zou ome Willem zijn? Is misschien een eindje lopen. Eindjes lopen vindt hij fijn. Is misschien een boek gaan kopen. Is een heel mooi boek gaan kopen. Of een lief konijn. Of een lief konijn. Waar zou ome Willem zijn? Is misschien een haring eten. Of hij drinkt een glaasje wijn. Hij is ons al wel vergeten. Is ons helemaal vergeten. Zit al in de trein. Zit al in de trein. Zou ome Willem zijn? Is niet boven, niet beneden. Is niet achter het gordijn. Misschien is hij aangereden. Door een auto aangereden. Op het Leidseplein. Op het Leidseplein. Misschien moest hij oversteken, heeft hij niet goed uitgekeken. Zo moest hij zijn been dus breken. Mannen die op dokters leken, hebben langs dat been gestreken. Ome Willem, hebt u pijn? Kom maar gauw onder de deken en wij zullen heel zacht spreken. Want het duurt wel 7 weken voor u weer in huis zult zijn. Waar zou ome Willem zijn? Misschien is hij dood. Misschien is hij dood. Ja. Oh, wat erg, wat erg. Wat moeten we nou beginnen, Toon? Ome Willem is dood! Jongen, auw! Dat weten we helemaal nog niet zeker. Auw. Maar dan zijn we helemaal alleen op de wereld. Maar weten jullie dan waar ome Willem is? Ja, daar heb ik niks aan. Wacht even hoor. Ome Harm? Ja toch? Weet u misschien, u bent altijd wel ingelicht, weet u ook waar ome Willem is? Ik zou het niet weten, Toon. Bijna zijn hoofd. Nou, hier, dat is het schimpje dood. Jaantje, wat ben je nou toch? Oh, ik maak me toch zo ongerust, hè? Wat kan die nou toch zijn? Misschien is die wel verongelukt. Oh, Jantje! Katerijn, rustig. Die komt wel weer terug, hoor. Ja, maar stel nou dat er wat gebeurd is. Ach, Katerijn, Jantje, die loopt niet in 7 sloten tegelijk. Oh! Misschien is hij wel verdronken. Nou, kom je daar nou bij, Katrijn? Nou, dat zei je net zelf. Nou, rustig. En nog eens rustig, Katrijn. Zet een kopje thee. Ga stofzuigen. Maar hou je alsjeblieft kalm. Ja, maar wie blijft er nou kalm terwijl je kind zoek is? Dan kan ik nadenken, Katrijn. Jij nadenken? Ach, Jan Klaassen, het is nou toch helemaal geen tijd en het moment om grapjes te maken. Maar ik meen het serieus, Katrijn. Ik ga nadenken. Jantje. Stil nou, mens. Hoe kan ik nou zo nadenken? Ah, daar is Toon. Toontje, heb jij Jantje gezien? Nee, maar
maar heeft u misschien ome Willem gezien? Nee, niet gezien. Nee. Hé, hey, is die ook al weg? Ja. Zie je nou wel? Iedereen is weg. Nou, zullen wij dan ook maar gaan, Katrijn? Oh, mijn kindje, Jantje. Oh, Jantje. Ja, dat is nou echt weer Jan, hè? Mannen, bah, laten je altijd in de steek. Wat moeten we nou doen? Zeg, kinderen, willen jullie even meehelpen met roepen? Jantje! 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 Wat is dat voor een lawaai op de openbare weg hier, hè? Oh, agent, gelukkig dat u er bent. Heeft u misschien Jantje gezien? Hij is weg. Heeft u dan misschien ook, agent, heeft u misschien ook ome Willem gezien? Ook niet. Oh. Ja, nee, die heb ik allebei, dan heb ik ze niet gezien, hoor. Maar ik vraag jullie alstublieft, hè. Zouden jullie een klein beetje stil kunnen zijn? Ja? Ja! Ja, nou, maar kunnen jullie nog stilder zijn? Ja. Ja? Nog veel stilder. Ja, ja, zo begint het er een klein beetje op te lijken. Oh, maar... Ah, zo mag ik het oren. Come fly with me, come fly with me. Lekker stil zo in het bos, hè, Jantje? Wat? Lekker stil zo in het bos, zeg ik. Wat? Come fly with me. Kijk eens even aan, Knul. Hè? Dan gaan wij hier maar eens even rustig zitten. Wat is het lekker stil hier, hè, jongen? Wat zeg je? Ik zeg dat het hier zo lekker stil is, Jantje. Wat zeg je nou? Jantje, jij bent toch niet doof? Nou, kom dan maar uit, Jan. Zee, jongen, jij bent toch niet doof of zo? Nee, maar je zit er de hele tijd tussendoor te praten. Ah ja, ja, ja. Jij bent een slim ventje, kereltje. Jij zal het ver brengen. Ja, weet ik. En het is maar goed dat jij met ome Willem eens een keer een fietstochtje maakt. Dan leer je eens iets over de grote, wijde wereld, jongen. Oh ja, gaan we daar ook naartoe? Oh, dit is nog maar het begin van de grote wereld, Jantje. Is het groot, hè? Ja, maar ik ga eerst eens een klein beetje uitrusten, jongen. Oh, ik ja. Ben een beetje moe. Ja, ga maar lekker slapen, hoor, ome ja. Willem. Mag jij wel wat gaan spelen, hè? Oh, fijn, ja. Jan, er wordt geen kattenkwaad uitgehaald, hè? Nee, er wordt geen kattenkwaad uitgehaald. En Jantje, ik ga een lekker klein tukje doen en jij loopt niet weg, hè, Jan? Nee, ome Willem, ik loop niet weg. Goed zo, ha! Ik ren weg. Even kijken, hoor. Slaapt hij nou? Ja, hij slaapt goed. Zal ik in die boom gaan klimmen? Ja, ga ik in de boom klimmen. 1, 2. Oh nee! Naar beneden. Even kijken. Zal ik een kuil gaan graven? Nee. Of een hut gaan maken misschien, ja. Oh nee, ook niet. Even denken, wat zou ik nou doen? Oh, ik weet het al! Ik ga een bootje maken. Ga ik varen in het water? Ah, wow, wat is het heerlijk. Rustig, ik droom en ik droom van de weide. Jantje? Jantje? Jantje, waar is dat rotjong nou? Jantje! Help, help, ome Willem, ik verdrink. Jantje, help, help, Jantje, help, hou het nog even vol. Help, ik kom eraan! Ah! Oh, kom maar, jongen, ik zal je eruit halen. Ah, ah. Oh, jongen. Kom maar, Jantje. Oh, Knul. Jantje. Jantje. Jantje, wat is er nou, jongens? Zeg eens wat. Jantje. Jantje K, kom nou, jongens. Zeg eens wat. Oh, het gaat helemaal niet. Als hij maar niet dood is. Jan, je bent toch niet dood, hè, jongen? Ah.
Willem, wat ruikt u raar? Ja, Ome jongen, Willem. Er zit dat kroos in het water. Oh. Oh, Jan, ik ben zo blij. Nou, kom, laat me nou maar gauw naar huis gaan. Droge kleren aantrekken. En dan is dit avontuur ook weer afgelopen. Kom nog maar. Ik heb het zo koud. Ja, kom maar, jongen. Kom maar. Ik heb het zo koud. Kom maar, stil maar. Ik heb het zo koud. Kom maar zo. Ga maar lekker rustig zitten, Jantje. He? Trek je maar even andere kleertjes aan. Ik. Ja, goed. Mens, kinderen, zeg. Jan in het water, ik heb me even wat anders aangetrokken. Jantje helemaal nat. Nou, het is gelukkig goed af. En weten jullie wat ik in het bos gevonden heb? Een grote koe. Een heel klein, oud katje. En dat katje, dat lag onder de struiken. Het was aan het ademen. Ja, het is geloof ik ook al een heel oud katje. Katje, liefje, kom maar bij me. Kom maar. Je mooie snorhaartjes. Kom maar. Ome Willem. Ach, schatje, katje. Blijf nog even leven, ach, mijn katje. Blijf er nog even bij. Je hebt nog zoveel kopjes te geven. Katje, katje, al deed je het maar voor mij. Doodgaan, dat kan nog altijd later. Doodgaan, begin daar toch niet aan. Jij in de hemel, dat is niets voor een kater. Zo'n dik zak met vleugels, dat is toch niks voor jou. Ach, schatje, katje, blijf nog even leven, ach, mijn katje. Blijf er nog even bij, jij hebt nog zoveel kopjes te geven. Ach, schatje, katje, al deed je het maar voor mij. Dood zijn, dat's in de hemel wachten. Je wacht maar totdat ik dood zal gaan. Ik hier op aarde, ik hou je in gedachten. Maar ik wil nog niet dood zijn, kom niet achter. Je aan. Ach, schatje, katje, blijf nog even leven, ach, mijn katje, blijf er nog even bij. Jij hebt nog zoveel kopjes te geven. Ach, schatje, katje, al deed je het maar voor mij. Jij bent oud, dat kan me niet veel schelen. Jij bent oud, maar je bent tenminste hier. Ben jij er niet meer, dan ga ik me vervelen. Dus blijf nog even leven, toe doe mij dat plezier. Ach, schatje, katje, blijf nog even leven. Ach, mijn katje, blijf er nog even bij. Jij hebt nog zoveel kopjes te geven. Ach, schatje, katje, al deed je het maar voor mij. Lieverd, laat eens horen. Kan je een klein beetje spinnen? Kan je een beetje knorren? Ja, kom maar. Leg ik je lekker in een bedje. Krijg je een beetje warme melk. Hè? Kom maar. Ik denk dat het wel goed zal gaan met het katje, hoor. Kom maar. Ik heb hem helemaal nergens kunnen vinden. Hé, hey, Toon, Toon. Wat moeten we nou, hè? Ja. Zie je nou wel dat hij dood is? Ja. Oh, nou zijn wij helemaal alleen, Toon. Ja, Toon. Nou hebben we helemaal niemand meer op de wereld. Wat moeten we nou doen? Oh, wat erg. Wat? Ja. Ach, dat kan toch allemaal niet? Wel nee, we hebben overal gezocht.
Zal ik jullie eens wat zeggen? Ome Willem is dood, hoor. Ja. Ik weet het zeker. Ja, die zien we nooit, nooit meer terug, ome Willem. Want als hij nog leefde, dan was hij toch nog hier. Ja. Teun, je hoeft je echt niet bezorgd te maken, hoor. Oom Willem is niet dood. Nou, waar is hij dan? Hij is echt niet dood. Dat weet ik niet. Zie je nou wel? Dat weet ik niet. Ja, maar ome Harry, ik vind het heel aardig van je, hoor. Dat je net doet alsof het niet zo is, maar je kunt het ons rustig vertellen, hoor. Nee, nee. Ja, dat kunnen we best tegen, hoor. Nou, oma Harry, waar is hij dan? Ja, dat weet ik niet. Ga maar zoeken. Ja, maar we hebben al gezocht. Maar dan heb je niet goed gezocht. We hebben misschien... Hij is met Higme. Ja, maar wij hebben nog niet goed genoeg gezocht. En weet je, wij hebben nog niet bij het water gezocht. Jan! Ja, wat is er, Katrijn? Heb jij Jantje nou al gevonden? Nee, niet gevonden. Ik heb overal gezocht. Oh, wat vreselijk. Nou zijn we ons kindje kwijt. Oh, wat erg. Nee, die zien we nooit meer terug, Katrijn. Zeg maar dag met je handje. Oh, wat vreselijk nou. Ja. Wat moet je eraan doen, hè? Mama. Papa. Hé, jongen, ga nou even weg, hè. Je ziet toch dat wij met z'n... Hey. Jantje. Papa. Jantje. Mama. Hé, Jantje, waar kom jij nou vandaan? Ik heb op de fiets heb ik gereden met ome Willem. Met ome Willem? Mooi is dat. En wij maar in ongerustheid zitten, hè? Zo. Dag Katrijn, dag Jan Klaassen, daar zijn we weer. Zo, meneer, en wie bent u? Ik ben ome Willem, hè? Oh, we herkenden u niet. Mm-hmm. U heeft hele andere kleren aan. Ja, dat klopt, want we hebben het water... Het is namelijk zo, dat is een heel ander verhaal, Jantje. Oh, Jan Klaas en Katrijn, we hebben zo leuk gefietst, hè Jantje? Huh? Nou ja, dat had u dan wel eens eventjes van tevoren kunnen zeggen, meneer. Ja, dat is waar. Hey, maar ja, Katrijn, nou is alles toch nog goed terechtgekomen, hè? Zo is dat. En Jantje gaat meteen naar bed, want het is al heel erg laat. Ja, en ik hoef niet meer in bad. Vooruit, geen praatjes, naar bed. Katrijn, leg jij straks even iets lekkers naast het bed neer van Jantje, want het is echt een hele flinke knul en je kan echt trots op hem zijn. Ga je even wat lekkers halen voor hem? Oh, ome Willem, omdat u het zegt. Daar heb ik beneden wat liggen voor je, hoor. Voor mij ook, ome Willem. Jongen, wat een avontuur allemaal. Nou. Alleen, er is één ding. Mannen, waar zijn die rekels, Harry? Die zijn nu aan het zoeken, ome Willem. Zoeken, ja. Ze zijn heel erg ongerust, ome Willem. Hè? Denken dat je dood bent. Denken ze dat ik dood ben? Ja. Oh, maar rakkers, als er één niet dood is, dan ben ik het. Joepie, duh. Ja, maar ome Willem... Wacht even, Harry. Ome Willem, je had tenminste wel een briefje kunnen achterlaten. Oh, nee, maar daar heeft Harry gelijk in. Ik had eigenlijk een briefje. Ja, en oom Willem, ze hebben echt om u gehuild. Hebben ze om mij gehuild? Ja, echt om Willem, ja. Waren ze ongerust? Ze waren heel erg ongerust om Willem. Ja. En ik zou ze maar gaan zoeken om Willem. Oh, rakkers. En ze zijn buiten. Zijn ze door die deur weggegaan? Weet je wat ik dan doe? Dan ga ik door die deur om ze te zoeken. Teun, Ton Aug! Teun, Ton Aug, waar zijn jullie? Teun, Ton Aug. Hij is weg, hij is helemaal nergens. We kunnen hem niet vinden. Hij is er al, hoor. We kunnen het veel beter opgeven. Hij is er al, hoor. Allemaal afgelopen. Ik zie hem al. Let op, rakkers. Ik heb een heel goed idee. Laat ze maar even. En ome Willem, die was altijd zo
aardig voor ons. Ja. Er was geen betere oom op de hele wereld dan ome Willem. Dat we hem nou nooit meer terug zullen zien. Ik blijf even luisteren, want dan hoor ik dat ze allemaal aardige dingen over me zeggen. Henk, nee, je moet niks zeggen dat ik hier ben. Ik wil En we mochten overal van hem spelen. We kregen altijd snoep van hem. Ja. En we kregen nooit straf. Nee, nooit. Ach, weet je, ze zeggen zulke leuke dingen over mij. Ze houden natuurlijk ook ontzettend veel van ome Willem. Die lievers. Ik zal toch maar even naar ze toe gaan. Hè. Ze zijn zo verdrietig. Dag, Rekels. Dag, meneer. Meneer? Ja, meneer. U moet het ons maar niet kwalijk nemen, hoor, dat we vandaag niet zo vrolijk zijn. Want... ome Willem is dood. Is ome Willem dood? Oh, ja. Dan zijn jullie natuurlijk ook heel erg verdrietig. Ja. Ja, want het is natuurlijk ook zo dat ome Willem... Die was natuurlijk ook een hele aardige oom, hè? Oh, ja. Hij was zo aardig, Hij was de liefste oom van de hele wereld. Ja. Zeg, jullie vonden hem heel aardig, maar vertel me nou eens. Hij was ook heel, heel lief, die ome Willem, hè? Ja. Ja, maar eerlijk gezegd. Hij had ook wel zijn vervelende trekken. Ja, hij had ook wel vervelende trekken, had hij ook. Ja, hij was altijd heel erg jaloers. Jaloers? Ja, we mochten nooit wat van hem. Ja. En als wij een keertje wat hadden, pak, meteen had hij het te veel afgenomen. Hij wilde altijd de baas spelen. Ja, eigenlijk was hij altijd heel erg gemeen. Gemeen was hij? Willem gemeen? Ja. We mochten nooit op zijn drumstel spelen. Nee, dan werd hij altijd vreselijk boos. Nou, oei, daar was hij ontzettend vol. Maar ik kan me best wel voorstellen dat je niet op de drumstel mag spelen, hoor. Ja, maar het blijft gemeen. Wat we wel kunnen doen, heel mooi nu... Dat wij nu mooi op de drumstel gaan spelen, want het is nou toch van ons. Ja! Kom zo! Heel mooi nu! We zullen wel weer. Zijn jullie helemaal mal geworden? Wat is dit hier? Ik hoor de stem van ome Willem. Ik hoor zuiver de stem van ome. Ome Willem! Ome Willem, ben je niet dood? We zijn allemaal weer bij elkaar. En Toon, jullie kunnen krijgen van mij een lekkere, dikke kus voor vanavond in bed. Laat maar eens even naar je kijken, jongen. Wat heeft u gekke kleren aan? Gekke kleren, ja. Nou, dat kwam... Ik was een... Hè? Oh, nou, ik ook. Dat kan. Ga maar lekker plassen, hoor, liever. Dat geeft niet. Dan ga jij lekker plassen. En dan zingen wij met elkaar, omdat we weer bij elkaar zijn. Deze vuist op deze vuist. Deze vuist op deze vuist. Deze vuist op deze vuist. En zo klim ik naar boven. En dan krijgen wij nu de geitenbreiers uit het orkest. Zo hebben wij daar de hoofdgeitenbreier, Harry Banning. En dan de papjesgeitenbreier, Frank Loja. En de grote grijze geitenbreier, Harry Banning. Kijk eens even hier. Hier hebben we aardstaartjes. Daar hebben we piekenassen. Hey, Toon, ga jij nog eens even weg. Niet ervoor gaan lopen. Want hier hebben we Teuntje. Dat is Jennifer Willems. Edwin Rutten. De film van ome Willem. Ja, hou die tekening maar op. Oh, dat is een mooie die je gemaakt hebt, zeg. Joepie, daar. Deze vuist op deze vuist. Rijden in een wagentje. Rijden in een wagentje. En zo gaan wij naar voren. Heng, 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 heng.
deze vuist op. Kijk uit, Toon. Yeah, ik nabo, tuut, tuut. En deze vuist op, deze, niet botsen, een bos neem. Ze vuist op. Zo, rakkers, straks gaan wij eens even met elkaar een paar leuke dingetjes doen. Ajoepie, ada, koppie. Zijn jou een mannelijke kip? Laat eens even kijken. Zo, mes, ziet er keurig uit. Zo, ziet er keurig uit.